zaten drie spelers van extra stout in. Ik wil daar overheen gaan door gewoon een incident te spelen met vier spelers. Mag ik vier spelers van extra stout? Wat we gaan doen is een circle dump. We hebben twee debutanten vandaag. Dus het is een vrij lastige game, maar ik denk dat jullie het gewoon goed kunnen. Het is heel makkelijk. Jij doet zijn stem, jij doet haar stem, jij doet haar stem en jij doet zijn stem. Ik snap het! Ja? Ik doe jouw stem en mijn stem. Onthoud goed wie stem je doet. Jij doet mijn stem. Personeelszaken. Sorry? Personeelszaken. Personeelszaken. En wat is hier binnen de familie? Ja, ik vraag speciaal een familiebedrijf, zodat ze allemaal familierelatie hebben. Maar dat vergeet ik vervolgens. De jongste zoon. De jongste zoon. En dan zal dat dan de... Kantinekok. Kantinekok en wellicht ook vader, ik weet het niet, zijn. En dan... hebben jullie nog geen familieband? Dus wat zijn binnen de familie? De rare oom. Schoonzusjes. Schoonzusjes. Echt? Koud dan. Top. gelukkig gaan ze het herhalen even. Voor zover ze het nog duidelijk is. Is het nog duidelijk? Ja. Je herhaalt dus degene die zijn stemje doet, hè? Supergoed. Nee. Ja, voorbereid! Het is zo'n voorbereiding. Zullen we ons even voorstellen hoe we het dus zo gaan doen? Ja, dat is exact wat ik eigenlijk bedoelde te zeggen. Nou, hallo. Ik ben Elske en ik draai de dropjes erop. Ik ben schoonzusje. Die lekker wijf. Ik ben de Sean. En ik deed, wat deed ik in godes? Ik deed volgens mij een HR, was dat het? PR! Dat was het, dat wist ik wel. Nee, was goed. Goed, PR. Zo, kom allemaal. Ik ben, wat was mijn naam eigenlijk ook alweer? Henk, dat was het. En ik doe, deed ik nog PR of marketing? Personeelszaken. Personeelszaken. Ik ben vergeten hoe ik heet. Ik weet nog wel dat ik kok ben. En ik heet Jacques voor het gemak. Oké, we beginnen dus met... Goedendag. Zo, Sjaan. Ja? Ja? Ik heb een huis aangemaakt, Facebook, ik heb LinkedIn, ik heb iedereen profielen bewerkt en aangemaakt.
bent zo vijandig. Vijandig? Hoezo vijandig? Ik zal je helemaal niet laten zien! Je kan wel een Facebook aanmaken, Sjaan, maar als niemand je vriend wil zijn... Ja, ik ben niet aangenomen om vrienden te maken hier. Ik ben hier op de weg. Ondertussen in de kantine. Nou... Kantine geluiden. Ik zou het je even zeggen. Nou, zeg dus. Ik ben ontzettend verliefd op je. Ik wil je zoenen. Oh, dat zei je nog niet eerder hoor. En ik ga het gewoon doen. Ik weet niet of dat wil. Promotie. In het bedrijf. Niet doen. Kom niet te dichtbij. Ja. Ja, dat vind je leuk hè. Ja. Is dat niet het allerbelangrijkste? Ja. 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 Ja.